Beste mensen, welkom te Hulst Zeeuws-Vlaanderen. Ik ben hier aan de Keldermanspoort, waar recent deze klapbank werd geplaatst. U kunt nu via YouTube de verhalen beluisteren van de klapbank, net zoals u hier zou zijn. Voilà, beste mensen, nu kan je meeluisteren de verhalen hier van de klapbank te Hulst aan de Keldermanspoort. Dus de opties: 1180 haven- en handelsstad, 1618 versterking vesting, 1807 een kerkgebouw delen, 1944 bevrijding Hulst. Zeeuwse ankers, verhalen die verbinden. 1180, Hulst als haven- en handelsstad. Vis, verse vis, net van het schip, lekkere verse vis. Kilometers hadden de schepen al afgelegd voordat ze Hulst bereikten. Ze kwamen vanaf de Honte, zoals de Westerschelde toen heette, en volgden de slingerende geul tot ze hier het stadje binnenvoeren richting de vismarkt. Hé, laat die vis liggen, stuk schorrimorrie. Houd de dief. Hier blijf jij. Auw, laat me los. Geef die vis eens snel terug. En nou wegwezen. Anders lever ik je af bij de baljuw. Oh, dankjewel zeg. Geen dank hoor, visvrouwen. En nou ga ik mijn eigen handel maar eens even wegbrengen. Komt en luistert. Oh, wacht. Ik had wat vertellen. Wacht even. Hoort allen. Ik lees u dadelijk een oorkonde van de graaf voor. Hij heeft besloten de burgers van Hulst het privilege te verlenen van tolvrijdom in het gehele graafschap. Oh, dat is goed nieuws zeg. U zult vrij zijn om handel te drijven, waar u ook in Vlaanderen gaat, Oh, fantastisch nieuws. zonder nog ergens tol te moeten betalen. Graaf Philips van de Elzas gaf de burgers van Hulst het voorrecht om tolvrij handel te drijven binnen de grenzen van zijn graafschap. Dat gebeurde waarschijnlijk in 1180. Nou koopman, dat is goed nieuws. Ja, dat is het zeker. Volgende week brengt mijn handel naar Gent. Zonder die tol hou ik er nog een flinke duit aan over. Rond deze tijd kreeg Hulst ook stadsrecht. Ook dat was belangrijk. Bepalingen daarin regelden bijvoorbeeld de openbare orde en veiligheid in de stad en een deel van de rechtspraak. Dag visvrouwen, heb je het gehoord? We hebben stadsrechten gekregen. Ja, ik hoorde het. Dat is mooi. Dan kunnen we hier tenminste zelf wel tuig aanpakken dat mijn vis die had. Met de voorrechten op economisch gebied en het stadsrecht kon een haven- en handelsplaats als Hulst zich al vroeg tot een echte stad ontwikkelen. Zo'n stad had vaak ook een rol in het bestuur en het kerkelijk leven op het platteland. Boeren en ambachtslieden verkochten hun waren hier op de markt. En met steden verder weg waren er weer andere handelscontacten. Hulst ging een periode van grote bloei in. Zeeuwse ankers, verhalen die verbinden. 1618, het versterken van de vesting.
En van die oude poort moet hierboven straks niks meer te zien zijn. Dus we halen karren met grond deze kant op en storten de hele boel onder. Het is 1618. De Spanjaarden hebben Hulst in handen en beginnen de vesting te versterken. De Bollewerkpoort stond er toen al. Een bijzondere poort die 2 landingangen had en een onderdoorgang voor schepen die met gestreken masten de haven konden bereiken. De poort was een paar decennia daarvoor ernstig beschadigd geraakt in het oorlogsgeweld. Hij zou nu verdwijnen onder de nieuwe vestingwerken. Stort de grond hier maar uit de karren, jongens. En leg de planken die kant maar op, want daar moet ook alles met aarde bedekt worden. Dat klopt toch, hè, meester De Buk? Ja, er moeten overal hoge wallen komen. En hier moet het plein hoog worden aangelegd. Want als het klaar is, wordt daar het geschut opgesteld. Zo verdween de Bollewerkpoort onder het Brederode bolwerk, een van de 9 nieuwe bolwerken rond Hulst. Daarmee kreeg de vesting Hulst een compleet nieuwe aanblik, ontworpen door meester Jan De Buk, een vestingbouwkundig ingenieur uit Gent, en Pieter Le Poivre, die architect en ingenieur was. Hier komt een van de 9 bolwerken. Vanuit de oostflank kunnen de manschappen dan de dubbele poort dekken. En het ravelijn dat ervoor ligt. En het ravelijn daar dan? Ja, dat dekken ze vanuit de westflank. Net als de linie in de richting van Fort Nassau trouwens. Zo zijn we veilig. Hulst kreeg vestingwerken die voor die tijd heel modern waren. De stad, die toen dus nog in Spaanse handen was, hield lang stand tegen de aanvallen van Frederik Hendrik van Oranje. De stedendwinger werd hij genoemd. Maar Hulst kreeg er pas na 6 pogingen op de knieën. Pas in 1645 veroverde hij de vestingstad na een zwaar beleg op de Spanjaarden. Vanaf dat moment behoorde Hulst tot de Republiek der Verenigde Nederlanden. Na verloop van tijd verloren de vestingwerken hun functie. Ze mochten geslecht worden, maar toen daar begin 20e eeuw eindelijk concrete plannen voor waren, rees er veel verzet. En met succes, want de plannen zijn nooit uitgevoerd en de vesting Hulst is in deze gave vorm behouden. Zeeuwse ankers, verhalen die verbinden. 1807, een kerkgebouw delen. Dit is verregaand brutaal. Hou daarmee op, stelletje vuile papen. Dit deel van de kerk blijft van ons. Nou ja zeg, jullie gereformeerden hebben hier jarenlang de dienst uitgemaakt. Wat denken jullie wel niet? Dit was onze kerk hoor, die jullie al die tijd bezetten. Nou, en als je het nog niet wist, wij katholieken hebben onze rechten weer terug hoor. En die consistorie die was dus ook al van ons. We pakken alleen maar terug wat al van ons is. Het overwegend katholieke Hulst hoorde sinds 1645 bij de Republiek der 7 Verenigde Nederlanden. Maar de Zeeuws-Vlaamse katholieken ervoeren het bestuur vanuit Den Haag als een bezetting. De gereformeerde kerk, die de leer van Calvijn aanhing, had een bevoorrechte positie en katholieken werden achtergesteld. Ook in Hulst mochten ze niet in het stadsbestuur worden gekozen en ze mochten hun erediensten alleen in een schuurkerk houden. Ze moesten zelfs belasting betalen om naar de kerk te mogen gaan. Het bedehuis van de katholieken, de middeleeuwse Sint-Willibrorduskerk, was een gereformeerde kerk geworden. Maar alles veranderde toen de Fransen aan het eind van de 18e eeuw Hulst en omstreken innamen. Stapje voor stapje kwam er voor de katholieken meer ruimte. Katholieken werden bijvoorbeeld weer in het stadsbestuur gekozen. Ja, ik herinner me dat er in onze katholieke kerk, toen nog in de Overlandstraat, speciale zetels werden geplaatst voor de nieuwe stadsbestuurders. Voor de nieuwe katholieke stadsbestuurders, begrijp je wel? Dat was voordat die Fransen kwamen ondenkbaar geweest.
Vanaf die tijd maakten de katholieken ook weer aanspraak op een oude kerk, de nu protestantse Sint-Willibrorduskerk. Maar de protestanten wilden het gebouw niet zomaar opgeven. Ze spraken af om de Sint-Willibrorduskerk samen te delen. De protestanten en de katholieken kregen dus elk een eigen deel. Maar ook daarover ontstond oneenigheid. Zag jullie wel komen hoor, 3 paapse heren op een rij. Zomaar deuren en kasten inslaan, het is een schande. Nou, dat was juist goed werk. En het werkvolk heeft meteen ook alvast de muur en de schoorsteen afgebroken om de boel te verbouwen. Kanaille is het, vervloekt kanaille. Maar waarom willen jullie ons die consistoriekamer dan ook niet geven? Jullie kunnen toch in je eigen helft een nieuwe consistoriekamer bouwen? Nee, dat kan niet, onnozel wijf. Ik zei het al, dit is verregaand brutaal. Maak dat jullie wegkomen uit ons lokaal. Ruim een eeuw duurde het gezamenlijke gebruik van de kerk. Toen kochten de katholieken het protestantse deel van de kerk terug. De protestanten kregen elders in de stad een eigen kerk. In 1935 werd de Sint-Willibrorduskerk tot basiliek verheven. Zeeuwse ankers, verhalen die verbinden. 1944, de bevrijding van Hulst. De Tweede Wereldoorlog trok diepe sporen door Hulst en omgeving. Dat is nog altijd te zien aan de torenspits van de Sint-Willibrordusbasiliek. Die ziet er zo heel modern uit, omdat kort voor de bevrijding de oude spits van de toren werd geschoten. Ik zag het gebeuren, als jochie van, denk een jaar of 12. Ik liep net op de Houtmarkt toen de schoten begonnen. Ja, toen ben ik maar vlug achter het monument van Reinhard gekropen. Daar heb ik heel lang zitten schuilen. Er leek echt geen einde aan te komen. Dat was op maandag 18 september 1944. 5 dagen daarvoor waren Poolse troepen opgerukt tot aan de grens, bij de Klingen, hier zo'n 5 kilometer vandaan. Dus die woensdag ervoor, 13 september was dat, namen die Polen Hulst voor het eerst onder vuur. En op de hoek van de Korte en Lange Nieuwstraat ging dat toen flink mis. Daar zijn 6 mensen bij omgekomen en er vielen ook nog een paar gewonden. Ze braken hun actie af. Pas 4 dagen later, op zondag 17 september, begonnen de Polen opnieuw met hun beschietingen. Daarbij werd café Het Ponte Hert getroffen en ook toen vielen er slachtoffers. Maar de zwaarste beschieting volgde een dag later. Ja, toen ik daar achter Reinhard zat, ben ik maar gaan tellen. 50 granaten telde ik. Achteraf denk ik dat ik daar toch wel zo'n 1,5 uur heb gezeten. De Poolse commandant was geïnformeerd dat in de toren van de basiliek een waarnemingspost van de Duitsers zat. De Duitsers konden van daaruit de wijde omgeving overzien en de bewegingen van de vijand precies volgen. De Duitse artillerie nam de Poolse troepen geregeld en vrij nauwkeurig onder vuur. Het leek niet te doen om Hulst te bevrijden zolang die uitkijkpost functioneerde. Hij moest uitgeschakeld worden. Die maandag vuurde de Poolse panzerdivisie er daarom een grote hoeveelheid antitankgranaten op af, vanaf een tank bij Klingen. Nou, ik schrok me kapot toen ik die granaten hoorde ontploffen. En toen stortte die toren in. Man, dat was een lawaai. Toen ik weer durfde te kijken, zag ik een enorme stofwolk. En daardoor hing de toren. En de spits, die was verdwenen. Tot aan de wijzerplaten van de klok. Later heeft een van die Poolse soldaten wel eens verteld
dat zoveel schoten op de toren helemaal niet nodig waren geweest. Het doel was bereikt. De waarnemingspost was vernietigd. 1 dag later verlieten de laatste Duitsers Hulst. Toen die Duitsers vertrokken waren, toen waren wij dus bevrijd. En diezelfde avond trok een Poolse patrouille de stad binnen. Met 1 officier en 6 soldaten waren ze maar. Kun je nagaan, zo'n klein groepje. Maar wij waren vrij. De kerktoren bleef er nog jaren zo gehavend bij staan. Voor een nieuwe spits werd in de jaren 50 een prijsvraag uitgeschreven. Men koos uiteindelijk voor een heel eigentijds ontwerp van architect Jan Brouwer. Wilt u meer weten over de oorlogsjaren in de provincie Zeeland? Ga dan naar het Bevrijdingsmuseum Zeeland in Nieuwdorp.